Hi guys, welcome back to your favorite channel where we cook, clean, learn tips for healthy living while having great fun doing all of this. My name is Linda. Hope you all are doing great. I had some problems with my washing machine and we were forced to get a new one. This brand is called Bosch. The previous one I have is Miele and it served me so well, 10 years. I will miss that machine, but it's time to install a new one. We also purchased a dryer. This one is heavy. It's heavy hoor, het is een heavy one. Miele. What you say? Good then. Voilà. En heavy. Very heavy. Ready? Okay, go. Voor je. Ja, wat is dat hè? Ja. Dit check up. Ready? Los. Pauze. Pauze. Ja, pauze. Moment. Oké. Yes, goed. Yep. Yes. Oké. Go. Chop. Ja. Voorzichtig. Yes. Even, dus. Nog mee. Je moet er. Fijn. Ja. Nou, afscheid nemen. Two. I tried convincing my husband to fix the old one because I believe in repairing and not in replacing. But before I spell wash, a new one was at my door. The installers are here and kind enough to explain exactly how it works. But it's in Dutch language. Gewoon voor het originele ook, hè? Ja. Dat is de goede, echt origineel van de Bosch zelf. Het is geen imitatie. Ja. If this is your first time of tuning into my channel, please consider subscribing.
Turn on my notification bell to notify you whenever I upload a new video. And to my returning subscribers, I always say thank you. Thank you for always tuning in. Hier gaat niet, hè? Dus ja. Ja, zeebak. Voorwas, hoofdwas, wasverzachter. Dus de zeep komt hier aan. Ja. En dan ga je hier een was verzachten. Druk je knopje, je gaat hier de was eruit. En je kunt ze schoonmaken, hè, voor onderhoud. Ja. Nou, dan doe je de deur, de was erin, gooi je de deur dicht. Je ziet hem op katoen. Het programma katoen. Hier is een lange programma. Lang pen. Ja, maar geen probleem. Je kan ook speed perfect. Sneller. Dat is onder een half uur. Normaal is 3 uur 28, maar dan gaat het langzaam. Maar als je hier drukt, dan wordt het sneller. Ja? Voorwas. Dan doe je 7 uur. Voor voorwas, anders niet. Ja, en druk op start. Dan gaat het op. En hoe weegt hij die kilo? Kilo weegt hij zelf. Kijk, op het moment dat je hem. Kijk, gaan we nog een keer pauze doen. Hem uit. Op het moment dat je hem aanzet, als je stopt, als je eens kijken. Nou, op het moment dat je bijvoorbeeld op start drukt, dan geeft hij meteen hoeveel kilo moet er draaien. Kijk, hier gaat hij gewegen. Kun je zien. Zo zie je 9 kilo hier over de scherm. Dan gaat het bewegen. Zie je? Als het meer dan 9 kilo is? Is niet goed voor je wasmachine. Want normaal 9 kilo water en was. Niet dat je gewoon helemaal alleen maar was erin gooit, de grote doeken en alles, mag dat niet. Ja? Dus kijk, nu gaat hij wegen. Dan gaat hij, nu is hij leeg, maar normaal gaat hij wegen. Hoeveel kilo zit erin? Kijk, normaal, bijvoorbeeld als je hier draait. Kijk, als je hier doet. Fijne was bijvoorbeeld. Of, hier bijvoorbeeld kan je maar 4,5 kilo. Geen 9 kilo was. Een half uurtje. Zeg je? Ja. Alleen 4,5 kilo. Als je op start drukt, zeg je meteen 4,5. Maximaal. Maar niet hoger. Dat zo? Hoe kan ik water spoelen? Of als ik vanmorgen water eraf halen? Alleen. Dat doe je hier ook. Centrifugeren, afpompen. Ja, als je die op start drukt, gaat hij nu alleen maar leeg pompen en niks doen. Als je centrifugeren ook. Afspoelen, alleen maar spoeltje, maar dan niet wassen. Hiermee. En 1 keer per zoveel tijd, 2 maanden, over 3 maanden pas, of 4 maanden wacht, trommen renigen. Dus je ziet hem op deze programma. En zonder was erin laten draaien. Dit heet schoonmaakhuisrening. Kijk, zie je 0 kilo. Dus daar mag niets in. Gewoon leeg laten draaien. Geen was, niks meer. Zo, gaat hij uit. Deze niet meer, vergeten. Nou, ik kies kast droog. Was erin. Altijd schoonmaken. Voordat je hem gebruikt, schoonmaken. Zo even maken. De stop weghalen hier. Terug. Deze elke keer. Deze gewoon nog een bakje. Ja, daar, volgens mij heb je die vorige ook. Deze. Dat doe je gewoon per half jaar of 3 maanden checken. Goed dicht, anders krijg je lekkage hier. Dicht. Dan ga je de kast droog. Strek droog, blijft een beetje vochtig. Hè? Ja. Oké, ja. Ja, zo meteen gaat hij uit. Dat mag niet branden, ja, nee. Zoals 2 minuten of 3 gaat hij stoppen, kijk, dat is donker nu. Ja, nou, als je stopt dit, gaat hij meteen de deur open, gaat hij niet branden.
Zo, alsjeblieft. Okay, thank you. Oké, Bye. Doei. Bye. Guys, I do have an end screen at the end of my video. Please check out the video suggested there. My washing machine and dryer are so beautiful, all connected and ready to go. Let's try this new baby out. I'm so excited. Thank you all for watching. See you in my next video. Bye bye.